Welcome to the candy shop. Yeah. So seductive. Goeie. Hallo? Dit is wel een leuke winkel, vind ik. Kijk je, wat gauw is wat. Eaterij, wat drinken. Nou ja, dat smaakt het wel. En de Troefmarkt van Van Dijk is een geweldige winkel. Ze hebben toch niet hem dan voor het personeel. Oh, ik ken het net. Zal ik nog meer vertellen? Dok net, kom maar eens een keer bij me langs. Dan zal ik het je wat meer vertellen. Hoi. Nou, is hartstikke wel goed. Hoi. Ik moet even vertellen wat ik zo leuk vind aan de Troefmarkt van Karin en Seert. Ik vind het kleinschalig geheel. Ik ben altijd bereid om een stap extra te doen. En ik mag er graag komen. Dus, en het is dicht in de buurt, dus wat wil je nog meer? Zo'n winkel in de buurt, een zegel. Dat weer het. Ik vind dit wel een leuke winkel. Ik vind dit wel een leuke winkel. Ik vind dit wel een leuke winkel. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. One taste of what Oh, wat is ze? Nou, we hebben best wel winkel van Langwaard. Dit is een hele leuke winkel. Wauw! Succes met de winkel. Het ziet er allemaal keurig uit. Hartelijke groeten. Anne van der Veen van de Wielenlaan. Halleluja van de Wielenlaan. Dag. Down like this. Soon as I come through the door, she get the pulling on my zipper. It's like it's a race who could get undressed quicker. Isn't it ironic how erotic it is to watch in thongs? Had me thinking about that after I'm gone.